Vandaag maken we een natuurwandeling over de Kastelreese Heide. Dat was voor mij een onbekend natuurgebiedje op de grens van Nederland en België. Het ligt eigenlijk pal onder Breda. En ik vermoed dat we nu nog in het Vlaamse deel wandelen. Dit is trouwens UNESCO-gebied, vertelde een voorbijganger me. Zoals we in Drenthe de veenkolonie hebben gehad, zo heeft Vlaanderen ook zo'n kolonie gehad. En hier bij Wortel was ook zo'n kolonie waar de Vlaamse overheid de outcasts uit de samenleving parkeerde en te werk stelde. Nou, dat is allemaal verleden tijd. Je kunt er nu een mooie natuurwandeling maken. Ik kijk natuurlijk naar de vogels, maar het is bijzonder rustig. Ik zag wel deze grauwe vliegenvanger bij het bos Sven. Dat is altijd leuk om zo'n grauwe vliegenvanger te zien. Een echte bosvogel. Ze vliegen, ze flitsen door de bomen op jacht naar insecten. Ik zag dat trouwens niet. Een roofvogel. Ja, daar moet ik even naar kijken, want hier vliegt de wespen die rond. Oh, daar gaat hij. Daar zit een grote bonte specht. Tip. Grote bonte specht. En daarnet dacht ik een middelste bonte specht te horen. Maar ik zie veel meer vlinders. Dag vlinders. Het citroentje vliegt nog volop. Dit is een mannetje, hij is geel. En zit bij te tanken op een distel. Maar ik zag ook deze prachtige dagpauwoog, die overigens één oog mist op zijn rechter ondervleugel. En hier ook al zo'n beschadigd bruin zandoogje. Nou, die maakt het niet lang meer. Wanneer een vlinder eenmaal een vlinder is, dan leven ze nog 2 of 3 weken. En dan zijn ze compleet afgevlogen. Nou, dat zie je wel aan die dagpauwoog en aan dit bruin zandoogje. Ze zijn echt aan het eind van hun leven. En hier zit natuurlijk ook het bontzandoogje. Een heel algemene vlinder, ook in Nederland. En is nu ook volop aan het vliegen. Nou, het grappige is dat we hier precies op de grens tussen Nederland en België lopen. Dit is Belgisch grondgebied. En een paar meter verderop, daar ligt Nederland. Daar begint trouwens ook een ander natuurgebied, het Merkske. Dus de Kalderese Heide gaat ongemerkt over in het Merkske. De wandelpaden lopen ook vloeiend in elkaar over, dus je kunt hier prachtige wandelingen maken. En je geniet hier ondertussen van de rust. Ik hoor werkelijk waar niets anders dan een enkele vogel, wat sprinkhanen en de wind. En soms mezelf, maar ik hoor liever de vogels en de sprinkhanen. Daar bovenin, tuit, tuit, roept een tjiftjaf. Tjiftjaf in de zomer. Dit is zijn roep. Tuit, tuit. Nou, dit is ook weer een van die mooie statige lanen op dit landgoed of in dit natuurgebied. En dit zijn eens een keertje geen beuken, maar dit zijn eiken. Hoge eiken die hier die mooie statige laan vormen. En ik zie in sommige bomen spechtengaten zitten. Nou, ik zie de spechten zelf niet, maar die hebben hier zeker genesteld dit voorjaar. Of er heeft een boomklever of een spreeuw ingezeten. Want die gebruiken die nesten ook. Nou ja, het is heerlijk toeven hier in het Vlaamse land. Wat ik net al zei, het is hier rustig. Ik hoor daar nog een zwartkop zingen. Maar het is ook wel een van de weinige vogels die ik heb horen zingen. Met nog de tuinfluiter erbij trouwens. Daar heb je weer. Die heldere zang. Nou ja, het is wel duidelijk dit spechtennest is. Specht. Goeie mensen, waar zit hij nou weer? Oh. Maar ja. Langs deze laan, hoog in een boom, zag ik ook nog deze holenduif. Die zitten op bepaalde punten ook nog wel te roepen en te zingen. Ik zag heel kort ook nog een boomkruiper. Heel kort. En ik hoorde op verschillende plekken de boomklever. Maar die heb ik niet gezien. Wat ik toch ook wel heel mooi vind. Dat zijn de libellen. En hier zag ik verschillende soorten libellen. En ik zag vooral deze gele libellen. Nou ja, welke soort dat is, dat moet ik nog uitzoeken. Maar het is wel spectaculair mooi hoor, die insecten. Dus let naast de vogels ook op de insecten.
Die zijn ook spectaculair mooi. Nou ja, en dit vind ik toch ook wel mooi hoor. Kijk, we zien ze niet, die vleermuizen. Maar hierachter ligt een grote bult. Het lijkt wel gewoon een hoop met grond. Nou, dat is het ook. Maar onder die grond zit een vleermuizenkelder. Prachtig. Speciaal gebouwd voor de vleermuizen. En als ik dat goed bekijk, is het ook een heel speciaal ontwerp. Ze vliegen erin en dan is het net een slakkenhuis. En ze vliegen helemaal naar het hart van die kelder. En daar is de luchtvochtigheid en is de temperatuur constant. Ook in de winter. En daar houden vleermuizen van. Nou, dat hebben ze toch goed gedaan hier in die kolonie bij Wortel. En soms is het geluk met de domme. Ik liep hier langs die laan en opeens hoorde ik dus die groene specht. Piep, piep. En toen komt hij nog voorbij vliegen ook. En het is een jonge groene specht. Hij streekt neer in de top van een van die eiken. En je kunt zien dat het een jonge groene specht is, want hij is gespikkeld. Een gespikkeld lijf. Het is gewoon een nestje groene spechten hier uitgevlogen. En ze hangen hier nog rond. En ze zijn op zoek naar voedsel. En dat doen ze meestal op de grond. Want daar zoeken ze naar mieren. Groene spechten zijn echt miereneters. Dan hakken ze in een mierenhoop. En dan eten ze de mieren en de poppen. Mooi om deze groene specht weer eens te zien. Ik hoor trouwens nog tiftjafjes zingen. Tif, tjaf, tif, tjaf. Een jonge rookworst. Hup. En weg. Het is hier heerlijk wandelen. Wij hebben een korte route genomen. Maar je kunt hier echt wandelingen maken van kilometers en kilometers lang. Ik schat in, gewoon een dagmars. Dus heerlijk op naar het Vlaamse land. Nou, er is hier van alles te beleven.